mag ik het even omdraaien? Omdat ik wat ouder Oké. ben dan jij. En Okay. Ja, vertel. kan ik zeggen dat dit altijd zo is geweest. Alleen wij Ja. worden slimmer, we zien het meer. Het komt nu allemaal, het wordt zichtbaar. Ben ik het mee eens? Wij worden zelf slimmer. Maar zo is het altijd gegaan. En als wij nu echt door gaan krijgen hoe het ging. En wat ze nu doen tegen onze wil in, eigenlijk, tegen onze keus in, kunnen wij anders gaan kiezen. Weet je, de staatsschuld van Amerika wordt op die manier steeds maar groter, groter, groter. Want de meeste Amerikanen die willen helemaal niet meer dat Biden nog meer geld gaat lenen. Maar ja, kennelijk is de stroom van de oorlogsliefhebbers zo groot en die drang is zo groot. Dat ze steeds maar winnen. En dat vind ik heel verdrietig. Daar heb ik echt veel verdriet van. Wat mij het meeste raakt is eigenlijk dat de meeste mensen hun mond niet open doen. Die laten maar de journalisten maar zeggen wat ze willen. Terwijl de meeste mensen betalen belasting, dat die journalisten hun werk kunnen doen. En niemand zegt dat ze geen oorlog willen. Nou, dat vind ik gewoon verschrikkelijk. Dat raakt mij het meeste. Wij betalen die journalisten van de mainstream media. Die betalen wij. En nou heb ik het over de NPO, hè. Ik heb het niet over de commerciële media. Want dat gaat via de commercie. Maar ik heb het gewoon over onze eigen NPO. Dat gaat van ons belastinggeld. Dus, en daar vind ik, daar kunnen wij, als we dat willen, veel beter laten weten. Ja, dat we veel eerlijker journalistiek willen. Daarom heb ik het over de geheime diensten. Er wordt over ons hoofd van alles beslist en gedaan, terwijl de bevolking vaak heel anders denkt. We kunnen laten weten dat we iets niet willen. En als we niet met 1000 mensen op het Malieveld mogen staan, kunnen we het op een andere manier doen. En wat ze met die anderen doen, dat zoeken ze maar uit. Wij leren ervan, want we zien weer wie er hun zin krijgt en waarom. Als wij er niet wijzer van worden en wij doen er zelf niks aan, dan is het onze eigen schuld. Daar ben ik heel stevig in geworden nu, zoals je hoort. Kijk, dat is het beleid van de geheime diensten geweest om één wereldorde te organiseren. Nou, dat doe je door allemaal unies van landen bij elkaar te brengen en door de Verenigde Naties bij elkaar te brengen. En zo kun je heel makkelijk dingen doordrukken. Ik weet nog dat ik in mijn eerste boek Ander Nieuws schrijf ik erover. Ik was zo tegen de Europese Unie. Kijk, ik vind het fantastisch als mensen, als ze onafhankelijk zijn of zelfstandig zijn, met elkaar samenwerken en zo met landen ook als ze zelfstandig zijn. Maar hun zelfstandigheid wordt ze afgenomen en dat is het erge. Want dan komt er een overkoepelend orgaan die over je gaat beslissen. Maar ja, net zoals die Nord Stream, die is opgeblazen, dat wij geen gas meer kunnen gebruiken. Het is natuurlijk het gemeenste en het stomste wat er gebeurd is. Want de aarde heeft natuurlijk alles wat wij nodig hebben. We kunnen alles gebruiken wat we nodig hebben. Dus ik ben ontzettend voor fossiele brandstoffen. Maar wij moeten ophouden met die overal maar veel aan moeten verdienen. En heel veel weghalen en meteen maar wegdoen en verkopen. En dat is onzin. We moeten daar gewoon heel goed mee omspringen. En Mee eens. als jij het hebt over 2 of 3 auto's voor de deur en 3 keer met vakantie gaan. Ja. Dat is nu ook weer overdreven, weet je? Waarom moeten mensen overdreven leven? We kunnen toch veel simpeler en gelukkiger leven. Het gaat toch niet om het hebben allemaal. Kijk, het is heel belangrijk dat we hebben wat we nodig hebben. Een veilig huis, goed eten, gezond eten. Maar we hebben niet eens gezond eten, dat maken ze ook al kapot. Dus die basisbehoeften, die worden ons ook al afgenomen. Nou ja. Ik hoop dat mensen daarin ook wakker worden. En laat al die mensen die het bedacht hebben, laten ze zelf maar die rotzooi eten. Ja, sorry hoor. Goedenavond, goedemiddag of wanneer kijk, welkom bij People United. Ja, de tweede aflevering vandaag.
in onze feestmaand van november. Deze maand bestaan we 1 jaar en we hebben toch een prachtige reis mogen ervaren de afgelopen maanden, afgelopen jaar. Ja, mensen hebben natuurlijk in de compilatie kunnen zien wie wij in november zouden mogen ontvangen. En vandaag is Janneke Wonshouwer weer terug bij People United. En wat vooral leuk is, natuurlijk, ik hoef natuurlijk niet te vragen wie Janneke is, want dat heb ze al gedaan. Maar laten we de vraag stellen hoe het met Janneke gaat en hoe het afgelopen jaar voor haar is geweest, naar aanleiding van de uitzending en wat haar kijk nu is op de wereld. En ik zal dadelijk nog iets citeren wat u in de vorige uitzending hebt aangehaald. En daar wil ik het natuurlijk ook wel over hebben, natuurlijk. Want in de tijd waar we zitten is het natuurlijk heel erg lastig voor sommige mensen. En er zijn heel veel dingen gaande in de wereld. De wereld is momenteel erg onrustig. Er wordt heel veel staatspropaganda gepleegd. Er wordt heel veel dingen zien we op het toneel wat er nou aan de hand is. Het is in ieder geval een hele bijzondere, maar soms ook voor heel veel mensen een moeilijke tijd. En dat gaan we met Janneke Monsauer bespreken. Goedenavond, Janneke. Wat hartstikke leuk dat je weer in de uitzending bent bij People United. Dankjewel, Danny. Ik vind het ook leuk om er weer te zijn. Dus Ja, inderdaad, inderdaad. Nou, je hebt je haar in ieder geval hartstikke leuk gedaan. Ik ook. Ik ben ook naar de kapper geweest. Dus wat dat betreft zien we er vandaag spik en span uit, Janneke. dankjewel. Ja, Janneke, dat was toch al wat de afgelopen uitzending. En ik kan ook vertellen, en mensen hebben het ook in de compilatie gezien. In de periode dat ik de video wilde uploaden op YouTube, werd ik een week geband door YouTube. Vanwege een video die ik eerder geplaatst had. En toen heb ik hem op Rumble gezet. Dat was ook de reden dat ik daarom op Rumble heb aangemaakt. Zodat de uitzending door kon blijven draaien. En ik heb hem later ook weer op YouTube gezet. En ik mag zeer tevreden zijn van de mensen die zeer geïnteresseerd zijn in uw verhaal. In uw enorm veel kennis van de afgelopen 4 jaar in de journalistiek. En wat ik nou zo mooi vind is de verhalen die u aanhaalde, de mooiste plekken waar u bent geweest. Als we het even terughalen naar wat u allemaal hebt meegemaakt voor en achter de schermen. In de journalistiek bij de NOS natuurlijk. Maar ik was toen overal heel erg benieuwd naar de persoon wie u was. En ik vond het een heel leuk en zeer openhartig gesprek. En ik heb er ontzettend van genoten. En terwijl ik de compilatie hier in elkaar aan het zetten was, had ik wat stukken uit ons video eruit gehaald. En die heb ik dan natuurlijk ook in die compilatie gezet met de andere gasten van deze maand. En ja, dat is toch weer leuk als je dan weer even terugkijkt naar die ene uitzending met Janneke Wonshouwer. En ik mag ook zeggen dat ik ook bijzonder trots ben dat je bij mij in de uitzending bent geweest. En de reacties waren de mensen die reacties hebben gegeven onder de comments of onder de. Of via een e-mail waren hartstikke, hartstikke leuk. En ik hoop dat de mensen na aanleiding van deze video ook zeer zeker ook hun reacties gaan geven. En natuurlijk ook uw nieuwsbrief, wat u in het voorprogramma vertelde, is ook aanzienlijk gestegen. Dat betekent dat mensen u meer gevonden, meer vinden. Dus hoe meer mensen de nieuwsbrief willen, hoe leuker het is ook voor Janneke om dat te blijven doen natuurlijk. En ze geven nog steeds lezingen. En ik heb zo meteen nog iets opzienbarends. Dat is ook wel leuk om daarover een vraag te stellen aan jou. Maar in ieder geval, hoe gaat het met jou? En hoe is het jou de afgelopen tijd allemaal een beetje in jouw heden waar je mee bezig bent, hoe is het, voelt het momenteel?
Nou, ik moet steeds tijd nemen om tot rust te komen, want het is wel of we in een soort kermis zitten, zoveel gebeurt er. En zo onrustig is het. En dan is het geen leuke kermis, eerlijk gezegd. Dus Nee. het is heel wat er gebeurt, Danny, vind ik. Ja. Ben ik het helemaal mee eens. Heel erg veel de afgelopen jaar. Als ik zeg maar 2023 kan beschrijven, is het misschien. Ja, ik kan eigenlijk geen enkel jaar van de afgelopen 3 jaar beschrijven als iets kenmerkends. Maar kenmerkend is dat de afgelopen 3 jaar ontzettend veel onrust is. En in dit jaar, 2023, zie je toch heel veel dingen of naar buiten komen, of onrust, of totale verkeerde beslissingen door bepaalde mensen, ook vanuit ons land, die denken hè, de regie te hebben en te beslissen dat wij voor iets meer moeten gaan betalen. En aan de andere kant zie je gewoon het geld weggesluist worden naar oorlogsgebieden en dat soort dingen. En dat vind ik. Dat neem ik ze zeer kwalijk. Mag ik het even omdraaien? Omdat ik wat ouder Oké. ben dan jij. Okay. En Ja, vertel. kan ik zeggen dat dit altijd zo is geweest. Alleen wij Ja. worden slimmer, we zien het meer. Het komt nu allemaal, het wordt zichtbaar. Ben ik het mee eens. Wij worden zelf slimmer. Maar zo is het altijd gegaan. En als wij nu echt door gaan krijgen hoe het ging. En wat ze nu doen tegen onze wil in, eigenlijk, tegen onze keus in, kunnen wij anders gaan kiezen. Gezegd. Heel mooi. Uiteraard, hè, qua levenservaring kan ik niet aan u tippen. Ik ben misschien nog net een keertje over de grens in België en in Duitsland geweest en een keertje in Spanje. U bent echt heel veel landen geweest, dus u hebt veel meer gezien als ik. Dat vind ik natuurlijk hartstikke leuk, natuurlijk, want dat maakt het ook mooi dat. We gaan geen wedstrijd houden, hou op. Nee. Ik ben natuurlijk een paar jaartjes ouder, dus ik heb een generatie, wel twee generaties, meer meegemaakt dan jij, weet je? En dat tikt toch wel aan. Dus het is niet een wedstrijd, het is gewoon van wat er allemaal is gebeurd en waar een mens allemaal over gaat nadenken. Dus daarom kan ik gewoon uit mijn ervaring zeggen dat het altijd al zo is geweest. Alleen wij worden slimmer. Dat valt mij op. Klopt. Klopt. Helemaal eens. Mooi, mooi, mooi. Ja, inderdaad. Ja, dat is wel een hele mooie binnenkomer, Janneke. En leuk dat je het omdraait. Dat is, vind ik altijd hartstikke leuk. En wat ik vooral leuk te vind is van, je kan ook ervan leren. Dus ik zit hier ook niet al zozeer. Natuurlijk, ik maak het programma wel, maar ik zit hier ook om van u te leren. Want ja. De twee generaties. Er zit natuurlijk een generatiekloof tussen. Hè? En ik heb een tijd geleden een presentatie gehad over de patatgeneratie, waar ik onder vandaan kom. En de generatie ervoor en de generatie voor. Maar uw generatie was altijd een strijdvaardige generatie. Als je het bekijkt. En dat komt. Misschien wel. Kijk, ik ben nog net aan het eind van de Tweede Wereldoorlog geboren, maar mijn moeder was al een generatie ouder dan de meeste andere moeders. En mijn vader was al twee generaties of drie generaties ouder dan de meeste andere vaders. Dus ik hoorde al van generaties terug, dat kreeg ik al mee, weet je? Dus ja. En ik heb veel boeken ook gelezen over wat er voor de oorlog is gebeurd. Ik vind het begin van de 19e eeuw ook ontzettend interessant om uit te zoeken wat er toen is gebeurd. Ja, zo gaan we steeds meer zien dat er eigenlijk, ja, ik zeg het nog een keer, dat wij gelukkig slimmer worden. Ook al zijn we een patatgeneratie of een andere generatie, we worden toch slimmer, Danny. Ja, en wat zo leuk is uit die generatiepresentatie, zeg maar, is dat de generatie die nu, hè, de jonge,
de jonge generatie nu, dat noemen ze een beetje de crisisgeneratie. Want ze worden met allerlei crisissen worden ze gebombardeerd. Ik denk niet anders dat dat vroeger ook zo was. Maar toen werd het op een andere manier gebracht. Dat denk ik. Maar als het niet zo is, dan hoor ik het wel van u. Heb je helemaal gelijk in. En wij werden ook afzijdig gehouden. Want er bestond ook geen sociale media, er bestond geen internet. Je kon alleen maar boeken lenen uit de bibliotheek of kopen in de winkel. Dus alle boeken van die ik nu heb gelezen, waarvan ik denk, oh jeetje, hadden we dat allemaal maar geweten. Die zijn op te sporen via internet. En dan moet je goed zoeken. Maar in de bibliotheek staan ze niet hoor. Nee. En wat ik zo bijzonder vind, Janneke, u hebt het over dat uw ouders uit eerdere generaties zijn en die hebben u dingen verteld. En ik heb het vaak in mijn programma ook al aangehaald. Ik heb de serie gemaakt voor de zomer, een zomerserie, over de banken en over het ontstaan van de Federal Reserve. Hè, vanaf 1910 tot en met 1918, zeg maar. He, die 8 jaar, dat natuurlijk is er natuurlijk daarvoor ook veel meer gebeurd. Maar juist die 8 jaar, he, voor het ontstaan van de bank in Amerika, he, werd toen al door bepaalde dynasties werden al invloed uitgeoefend op politiek niveau, maar dan in Amerika. En dat is natuurlijk uiteraard overkomen waar in Europa en de rest van de wereld, he, tot het ontstaan van de Federal Reserve. En dan heb je de Titanic, dan heb je de Eerste Wereldoorlog. Hele bijzondere tijdspannes en heel belangrijk ook in de geschiedenis. En eigenlijk zien wij, als we die 100 jaar terug zouden schieten, zien wij ook soortgelijke dingen en overeenkomsten wat er toen gebeurt. En dat vind ik heel bijzonder. Hè, zoals we het vaker horen, de geschiedenis herhaalt zich. En dat vind ik wel heel bijzonder. En ook een moment om daar nu van te leren. Nu hebben de mensen de kans om ervan te leren en die informatie op te zoeken die wordt gegeven of waar je bent in geïnteresseerd. Hoe kijk jij daar Nou ja, tegenaan? dat bedoel ik met dat we nu meer middelen hebben om alles uit te zoeken. En ook dat we slimmer worden. We gaan toch eerder aanvoelen, niet allemaal helaas, maar toch een heleboel, dat er iets niet klopt. En Nee. dat we eigenlijk op een verkeerd been zijn gezet. Ja. En worden gezet. Heeft de... Ja. Heeft u toevallig. Kunt u zich nog herinneren uit die tijd met uw vader en moeder dat er iets van hun kant verteld wordt? Dat je denkt van: wauw. En dat zouden mensen nu in deze tijd misschien niet eens weten. Of dat weten er nu mensen wel omdat ze een onderzoek gedaan hebben. Nee, die inzichten heb ik nooit van mijn ouders gekregen. Wel dat ze dingen gingen vertellen, en die heb ik zelf op latere leeftijd uitgezocht hoe dat nou zat. Heeft u bijvoorbeeld iets wat u meegekregen hebt? Wat bedoel je? Heeft u iets meegekregen van uw ouders wat u later bent gaan onderzoeken? Ja, alles. Alles, oké. Okay. Ja, want ze waren het nooit met elkaar eens, en dat heeft mij ontzettend geholpen om alles zelf uit te gaan zoeken. Ah, en toen kwam de nieuwsgierigheid eigenlijk toen al. Was het al vanaf jongs af aan, Janneke? Oh ja, vanaf de wieg al. Ja. Ja, dat is toch mooi. Hartstikke mooi. En wat natuurlijk ook zo is, is dat het is heel triest dat de geschiedenis herhaalt aan de ene kant. Aan de andere kant is het nu hebben de tijd, of tenminste nu is het de tijd, hè, om dingen te ontdekken of te herontdekken. Maar het maakt wel een hoop duidelijk als je de geschiedenis terugkijkt van ruim 100 jaar geleden. Ja, en dat niet alleen. Ja, kijk, van 100 jaar geleden luisterden mensen nog naar de priester en naar de dominee en naar de, weet je. Dus wat er allemaal vanaf de kansel tegen ons werd gezet, daar moest je je aan houden en anders kwam je in de hel. Ik weet nog dat
Ik heb dat nog meegemaakt. En toen heb ik op een gegeven moment, ik stap nooit meer in de kerk. Dat zei ik al toen ik heel klein was. Want ze maakten mij bang. Dat wilde ik niet. Ja. Wat ik in ieder geval eventjes verder wil, we hebben het in de eerste uitzending gehad over de situatie van toen. En toen zei u dat Biden een oorlogsmaniak is. En ja, we zijn nou eens even wat verder. En meneer is inderdaad flink bezig om ook Amerika op die manier te vernietigen. Met allerlei financiële stromen die uiteindelijk alleen maar nog meer ellende veroorzaakt. Weet je, de staatsschuld van Amerika wordt op die manier steeds maar groter, groter, groter. Want de meeste Amerikanen die willen helemaal niet meer dat Biden nog meer geld gaat lenen. Maar ja, kennelijk is de stroom van de oorlogsliefhebbers zo groot en die drang is zo groot dat ze steeds maar winnen. En dat vind ik heel verdrietig. Daar heb ik echt veel verdriet van. Ja, en wat heeft u de afgelopen maanden nou het meest geraakt als je kijkt naar de situatie? Ik bedoel, het is nogal wat mensen allemaal in hun netvlies meekrijgen. Wat mij het meeste raakt is eigenlijk dat de meeste mensen hun mond niet open doen. Die laten maar de journalisten maar zeggen wat ze willen. Terwijl de meeste mensen betalen belasting dat die journalisten hun werk kunnen doen. En niemand zegt dat ze geen oorlog willen. Nou, dat vind ik gewoon verschrikkelijk. Dat raakt mij het meeste. Ja, klopt. Je ziet weinig of haast niks van de mainstream media van dit moet stoppen of wanneer zeggen mensen dat het genoeg is. Maar dat mensen dan roepen, worden mensen extremistisch genoemd of er wordt verwacht tussen aanstekens dat mensen een bepaalde kant kiezen. Terwijl als we neutraal erin blijven staan. Niemand wil oorlog, niemand wil in de problemen. Niet iedereen wil een soeverein leven en iedereen wil op een fatsoenlijke manier hun leven gewoon kunnen oppakken zonder dat het hun extra geld kost. Ja, maar als wij gewoon laten weten aan de regering, of in brieven, of in, weet je, petities met een heleboel handtekeningen, dat we het niet willen, dan zijn we helemaal geen extremisten, maar we zijn gewoon goede burgers. Ja. En dat gebeurt, vind ik, te weinig. Net of mensen bang Ja. zijn om hun mond open te doen. Dat vind ik heel jammer. Vind ik echt heel jammer. En dat vind ik eigenlijk het meest verdrietig. Ja. Ja, inderdaad, dat is het ook zeer zeker. En weet je, vanuit de alternatieve kanalen, hè? Over alternatief nieuws wordt hier veel meer over gesproken. Terwijl de mainstream media zich hun keutel inhouden en mensen maar wijzen als, ja, in wat voor benamingen dan ook. Terwijl degene die juist het goede hebben van mensen, juist niet die benamingen, zoals een dictator of wat dan ook. Tenminste, zo zie ik het. Je kan iemand Ja, maar constant. wij betalen die journalisten van de mainstream media. Die betalen wij. En nou heb ik het over de NPO, hè? Ik heb het niet over de commerciële media, want dat gaat via de commercie. Maar ik heb het gewoon over onze eigen NPO. Dat gaat van ons belastinggeld. Dus, en daar vind ik, daar kunnen wij, als we dat willen, veel beter laten weten. Ja, dat we veel eerlijker journalistiek willen. Ja, bent u ook bekend met de verbindingen met elkaar, wie uiteindelijk ook deze media in handen heeft? Nou, wat denk je? Daar komt het ook door, want die propaganderen zodat de journalisten zich niet vrij uit kunnen spreken. Dat is het verhaal. Ja, maar En waarom dat vind ik zorgwekkend. dan?
Ik zit daarmee. Ik zit daarmee. Ik denk dat geheime diensten de baas zijn. En dat iedereen daar bang voor is. Ja, de verbinding inderdaad met geheime inlichtingen die zijn zeker niet mis. Inderdaad, inderdaad. En in welk land er nu oorlog gevoerd wordt, dat maakt niet uit. De geheime inlichtingendiensten zijn inderdaad degene die bepalen, maar die worden ook weer gestuurd vanuit een bepaald iets. En dat is heel ernstig. En nog te weinig mensen in Nederland zien dit onder ogen. Als je mensen vraagt, wil je oorlog of vrede, zeggen ze allemaal vrede. Maar je ziet niet dat ze kiezen allemaal. Weet je, er wordt ook zo gepropagandeerd, hè? Ik vond het de afgelopen maanden afschuwelijk. En ik schaam me diep als Nederlander dat, of als Hollander, of hoe je het wil noemen, dat gemeentehuizen hun vlag hangen voor een bepaald land. Terwijl je, als je trots bent op je eigen land en trots bent op wie je bent en wat je doet, dan hang je zo'n vlag niet op, dan hang je de Nederlandse vlag op. En dat is niet gebeurd. Dus alle gemeentehuizen en rechtsinstanties die die vlag hebben opgehezen, die doen net zo hard mee aan die propaganda. Terwijl er aan twee kanten wordt gevochten. En dat vind ik ook heel erg. Nou, daarom heb ik het over de geheime diensten. Er wordt over ons hoofd van alles beslist en gedaan, terwijl de bevolking vaak heel anders denkt. En ja, in Amsterdam hebben ze dus de Joodse vlag, de Israëlische vlag opgehangen en niet de Palestijnse vlag. Nou, dat vind ik niet goed. Dan moeten ze. Laten ze gewoon voor de bevolking zijn van beide landen, want de bevolking is altijd het slachtoffer. En dus ik ben niet voor één land of voor een ander land. Ik ben tegen oorlog, klaar. Ja, en daar zijn heel veel mensen mee eens. En ik vind dat, en dat is het probleem juist, mensen durven zich soms niet uit te spreken. Want als je met 20, 30 of 2, 3.000 man ergens staat om te protesteren, dan komt er een politiebusje en dan word je neergeknuppeld. Terwijl die agenten ook zouden moeten kiezen voor hun bevolking. Die agenten moeten aan de kant gaan staan van de bevolking, van de mensen die hier dag in dag uit naar hun werk gaan en hun kinderen met liefde opvoeden enzovoort enzovoort. Maar wat doen ze? Ze doen uit plichtmatig, omdat het hun wordt opgedragen, wordt een pleintje wordt leeggeslagen, terwijl ze niet, naar mijn idee, het morale kompas hebben. Dat vind ik heel erg. En of het nou bij de demonstraties is, hè? Van 3 jaar geleden. Maar als zo'n rebellion de A12 wekenlang ja, pot dicht houden, dan wordt er niks gedaan. Maar als mensen kritisch zijn op het beleid, dan worden mensen neergemaaid van ja, je hebt je mond maar te houden of wat dan ook. Dus ja, helaas vind ik de overheid, de politiekorpsen doen hier net zo hard mee. Terwijl in die korpsen ook genoeg mensen zijn die het ook niet eens zijn met het beleid die nu gevoerd wordt. Maar die durven zich weer niet uit te geven, want dan worden ze ook voor alles uitgemaakt en bestempeld. Dus ook in die korpsen heerst er een angstcultuur, omdat ze zich niet durven uit te spreken. Ja, nou ja, pech. Ik ben daar een beetje kort in geworden. Ik raad iedereen aan als iemand zich niet durft uit te spreken of niet wil, kan leven zoals hij zelf wil. Weet je, dat hij dingen tegen zijn zin moet doen. Doe er wat aan. Ga in therapie. Ga aan jezelf werken. En dat doen mensen niet. Dus ze zoeken het maar uit. Ik heb daar genoeg van, Danny.
Als mensen slachtoffer willen zijn, oké, dat doen ze dan maar. Ja. Er zijn allemaal manieren waarop we kunnen laten weten dat we iets niet willen. En als we niet met 1000 mensen op het Malieveld mogen staan, kunnen we het op een andere manier doen. En wat ze met die anderen doen, dat zoeken ze maar uit. Wij leren ervan, want we zien weer wie er hun zin krijgt en waarom. Als wij er niet wijzer van worden en wij doen er zelf niks aan, dan is het onze eigen schuld. Daar ben ik heel stevig in geworden nu, zoals je hoort. Ja, maar dat mag ook wel gezegd worden. Daar ben ik het ook mee eens. Want iedereen probeert op zijn manier ook op kanalen, wat dan ook, op platforms wat aan te geven. Maar een keertje het land een week of twee of drie of vier helemaal plat gooien. Van wij zijn er klaar mee, we doen hier niet meer mee. En wat er gebeurt ook niet, want zeggen mensen ja, dan verlies ik mijn baan. Terwijl als je dat met z'n allen doet, is het gewoon klaar. En dat ontbreekt. De Nederlanders zijn veel te braaf. En dat vind ik, dat is mij de afgelopen jaren heel erg opgevallen. Nederlanders zijn veel te braaf. En blijven me ja knikken en ja accepteren dat, want het is niet anders. We kunnen er niks aan doen. Dat vind ik zo'n onzin als mensen dat verklaren. Ja, en weet je, dan vind ik braaf, ik zou een ander woord kiezen. En ik denk dat dat uit vroegere religie stamt. We zijn te gehoorzaam. We zijn gewoon te gehoorzaam. Wij stellen ook niet de juiste vragen. Als je naar de politieke partijen kijkt, we stellen ook niet de juiste vragen aan het kabinet. Ja, sorry dat ik het zeg, maar er is eigenlijk maar één politieke partij die echt eerlijk is. Die echt eerlijk is wat in de Tweede Kamer. En dit heb ik nog nooit eerder van mijn leven zo meegemaakt. Nee, en je bedoelt de vorm van democratie. Ja, wat dacht je? Ja, Ik dat is neem de het niet. enige partij in Nederland die echt voor de burgers of voor de mensen in Nederland opkomt. En die Komen zegt, het is nu. voor zichzelf op en die komen voor onze soevereiniteit op. Maar die komen niet op voor een stelletje, ja, sorry dat ik het zeg, lamlendelingen, die denken, nou, het dient mijn tijd wel uit en ik verdien goed, dus wat kan mij het schelen? Ja, dat is gewoon niet meer als de waarheid. En dat is misschien niet altijd leuk om te horen, maar ik ben het wel mee eens. Heb de laatste tijd ook erg opgelet. Vorm van Democratie is de enige partij in Nederland die zegt: dit is aan de hand en we zeggen het gewoon. En het valt me dan ook op, en er wordt ook flink gesjoemeld de afgelopen 20 jaar met de stemmen, dat de eerlijke kiezers altijd de dupe zijn van globalistische partijen. Ik bedoel, als mensen die teruggaan naar het kwartje van Kok bijvoorbeeld, of teruggaan bijvoorbeeld naar we zouden geld terugkrijgen vanuit Griekenland, dat was één grote leugen. Er is ontzettend veel geld daar naartoe gegaan en dat geld is nooit teruggekomen. En die Grieken die dansen daar lekker soeverein in Athene het wordt allemaal wel geregeld en zo. Maar weet je, dat is, mensen in Nederland hebben ook niet eens door dat Nederland een van de grote spelers is in de wereld als het gaat om hun grote mond en met hun manier van doen en laten. En daarom wordt Nederland nog steeds het braafste jongetje van de klas gezien. Terwijl. Ik denk dat het door de godsdienst komt. Ik denk echt dat het door de godsdienst komt. Dat mensen nog bang zijn en dat er nog in zit. En dan zijn ze hebben het overgeërfd van hun ouders en van hun grootouders. Mensen moeten uitzoeken waar hun angsten vandaan komen. Maar de meeste mensen hebben nog niet eens door dat ze bang zijn. En daarom zeg ik steeds, ga leren voelen, ga voelen. Wij moeten onze gevoelens leren doorkrijgen en voelen, want daar word je sterk van. Het is belangrijk dat wij moedig worden, Danny. En niet om een oorlog te beginnen of een
een revolutie, want dat zie ik niet zitten, maar gewoon om nee te zeggen als je iets niet wil. Klopt. Dat klopt als een zwerende vinger. Hè? En al die beloftes van de afgelopen 12 jaar. Ik heb nooit begrepen waarom één partij altijd constant de meeste stemmen heeft. Maar dat heeft allemaal met de manier van stemmen te maken. Zelfs ook de verkiezingen een paar jaar geleden in Nederland. Hè? Stemmen via per post. Dat soort dingen. Nee, weet je, je hebt nu de technologie. Laat de mensen bijvoorbeeld via een digitale site, wat dan ook, of via een telefoon stemmen. Welke partij zou je willen? En ik ben heilig van overtuigd dat eigenlijk van alle partijen dat Forum voor de Democratie de afgelopen jaren de grootste partij is geweest, maar dat op een fraudeleuze manier gewoon de stemmen zijn weggehaald bij die partijen, waardoor dat soort partijen als de Forum voor de Democratie niet eerlijk de kans krijgen om te regeren. Want net als meneer Omtzigt, als mensen onderzoeken wat voor man dat is en wie allemaal in de familie in een bepaalde vorm ergens zitten, dan ben je gelijk genezen. Want deze man is ook een wolf in schaapskleren. En als mensen daar in geloven, moeten ze dat vooral doen. Maar dan moeten ze later niet gaan mopperen van, joh, had ik het maar niet gedaan. Mensen moeten hun onderzoek doen. En het vertrouwen bij de Nederlandse bevolking, wat ik een beetje proef, is dermate laag dat ze, ja, ze weten in principe nou niet wie ze nou moeten vertrouwen van alle partijen. Er zijn zoveel partijen en splitsingen van partijen. Want de ene komt bijvoorbeeld uit de VVD en die maakt die nieuwe partij. De ene komt uit de CDA, een eigen partij. Of ze splitsen zich als een eenmansfractie. Het is allemaal één grote bende. Ja, nou ja, Pieter Omtzigt, daar heb ik al mee te maken gehad met die nare oorlog in Syrië. Ik heb hem zo vaak gemaild. En er was een pater in Syrië, daar heb ik geen contact meer mee, maar toen wel, pater Daniel Maas. En die schreef iedere week berichten hoe het daar echt was. En dan hoorde hij een hele andere kant van wat wij hier hoorden. En ik stuurde dat ook altijd aan Pieter door. En hij en die pater die ging naar Nederland ook om met Pieter Omtzigt te praten. En toen zat Pieter nog bij het CDA. En Pieter deed heel aardig, maar uiteindelijk heeft hij ervoor gestemd dat wij allemaal geld stuurden naar die rebellen in Syrië, snap je? Om tegen de bevolking te vechten en tegen. Dus ik heb Pieter Omtzigt daarna nooit meer vertrouwd. En dan kan die heel goed werk hebben gedaan voor die toelages, mensen. Maar oh, ik ben zo tegen die toelagen. En daar heeft Rutte voor gezorgd. Toen die voor het eerst in het kabinet zat, 12 jaar geleden. En was die een staatssecretarisje. En toen is hij gestart met de toeslagen. En toen ben ik al heel erg verdrietig geworden, want ik vind het zo'n gemene manier om geld afhandig te maken van mensen en de salarissen te bevriezen, dus dat mensen dan niet meer mee kunnen met de inflatie en arm worden en dan een toelage kunnen krijgen. Dat betekent dat je je handje op moet houden. Dus Rutte die heeft als VVD'er mensen afhankelijk gemaakt. Hij heeft ervoor gezorgd dat mensen hun handjes moesten ophouden met die toeslagen. Nou, en dat vind ik dus het gemeenste van wat er bestaat. Want soevereiniteit is dat je je eigen geld kan verdienen en dat je je eigen spullen kunt betalen. Nou, en daar hebben ze voor gezorgd dat het niet meer kon. Nou, dat is eventjes een nieuw leermoment voor mij, dat het zo ver al toe gaat.
Bedankt voor deze mooie inzicht. En dit Ja, is me. ik ben er nog verontwaardigd over terwijl ik het vertel. Want inderdaad, dat hebben heel veel mensen helemaal niet door. En wij moeten onze hand niet ophouden. Het is belangrijk dat wij onze eigen geld kunnen verdienen, weet je? Want dat geeft ook eigenwaarde. En als je je hand moet ophouden, dan ben je afhankelijk van anderen. En dan moet je ook braaf zijn, want anders dan wordt dat geld afgepakt. Het is verschrikkelijk. Ja. Ja, toen begon eigenlijk al heel de ellende. 12 jaar Rutte is gewoon 12 jaar ellende. En daarvoor ook nog. En dan hebben we het nog niet eens over wat meneer Lubbers heeft ondertekend in 1992. En wat al die kornuiten na de Tweede Wereldoorlog achter de rug om van Nederlandse bevolking heeft geflikt. Wat bedoel je daarmee? Wil je dat zeggen? Wat heeft Rutte gedaan in 92? Bedoel, Lubbers. Lubbers, ja. Die heeft iets ondertekend om de NWO te bekrachtigen. Dus dat was al, daar waren ze al mee bezig. En het is een heel lang plan. Wat is een beetje de natte droom van die politici om Nederland gewoon op die manier kapot te maken. En dat is in 1992. En 8 jaar later is de euro ingevoerd. Of in ieder geval, in 2000 is de euro toen ingevoerd. Om één Europese Unie. En toen was er nog geen sprake van Europese regels. Maar als je nu kijkt naar alles moet Europees gerelateerd zijn. Alles moet Europees aan de Europese regelgeving voldoen. Nee. Nederland heeft daarmee ook zijn soevereiniteit weggegeven. En dat vind ik heel erg. Maar dat is door angstige mensen gekomen. Kijk, dat is het beleid van de geheime diensten geweest om één wereldorde te organiseren. Nou, dat doe je door allemaal unies van landen bij elkaar te brengen en door de Verenigde Naties bij elkaar te brengen. En zo kun je heel makkelijk dingen doordrukken. Maar ik weet nog dat ik in mijn eerste boek Ander Nieuws schrijf ik erover. Ik was zo tegen de Europese Unie. Kijk, ik vind het fantastisch als mensen, als ze onafhankelijk zijn of zelfstandig zijn, met elkaar samenwerken. En zo met landen ook, als ze zelfstandig zijn. Maar hun zelfstandigheid wordt ze afgenomen. En dat is het erge. Want dan komt er een overkoepelend orgaan die over je gaat beslissen. Dus als je, ik weet nog dat ik een. Ik vertelde aan een vriendin, een hele goede vriendin, dat ik hierover aan het schrijven was. En toen zei ze, ja, maar ik wil de Europese Unie wel hoor, want wij zijn veel te klein. Nederland is veel te klein. Dus we moeten ons sterk maken met andere landen. Nou ja, dat zeg je uit angst. Dat zeg je uit angst. Het heeft niks opgeleverd. Het heeft in het alleen maar meer ellende gebracht. Ze heeft nu die lieve vriendin van mij, die heeft met al haar vrienden en mensen die ook zo denken, en die eigenlijk angstig zijn van binnen, die hebben geen eigenwaarde. Daar ben ik achter. Want anders zeg je, ben bedonderd, dat doen we zelf wel. En we kunnen, Nederland heeft genoeg capaciteit om zelfstandig te zijn. En zo denk ik er nog over. Ja, Wat mij betreft, absoluut waar. hoe eerder uit de EU, des te beter. 100% waar, ja. En gelukkig zijn er nog landen in de EU die een tegengeluid geven. En die worden dan weer door de Nederlandse media afgeschilderd als een gek of weet ik veel wat. Terwijl, als die journalisten naar deze programma kijken, hè, die dus bij zo'n NPO zitten. Ik ga jullie nou even jullie oortjes even wassen. Waarom pik je jullie dan gewoon niet het verhaal op en durf je nou niet gewoon naar buiten te brengen wat er naar buiten gebracht moet worden? En blijf onafhankelijk. We weten dat jullie betaald worden door verschillende partijen. We zijn niet meer onafhankelijk. Dat is al afgelopen, al lang niet meer. Ze hebben onze pensioenen ook gejat. En dus om als je niet meer onafhankelijk bent, en dat heb ik in mijn eigen leven meegemaakt als persoon,
om je dan weer vrij te maken, dat is een heel proces. En dan moet je echt even door een hel, omdat alles tegenwerkt. Want je, ja. Maar als het lukt, dan ben je echt vrij. Dan ben je bevrijd van tirannen. Een hele grote uitroepteken. Ja, nee, maar dat is ook gewoon zo. En diegenen die dan toevallig op dit kanaal komen en die van zo'n sector komen, wat dan niet onafhankelijk journalistiek schrijven, ik zou toch even 3 keer goed nadenken wat je daarmee bewerkstelligt en wat je de Nederlandse bevolking hiermee aandoet. Ja, maar Want. de meeste, heel veel mensen die ik heb meegemaakt in mijn loopbaan bij de televisie, het interesseerde eigenlijk niet zo wat ze maakten. Het ging er eigenlijk om dat ze zelf zichtbaar waren op de buis. Ja, dat is duidelijk genoeg. Ja. Ja, inderdaad. Ja, maar goed, oké. Daar heb ik even genoeg over gezegd. Maar wat dan in ieder geval, je hebt het ook over dat zelf ook, en ik kan ook nog goed herinneren uit 2000, hè, toen we mochten stemmen in referendum. Hè, dat hebben ze natuurlijk ook weer afgepakt, want ja, de bevolking heeft dan volgens hun niks te zeggen. Maar wat me dan opvalt. We hebben 67 of 68% heeft toen tegen de EU gestemd. En vervolgens wordt het gewoon erin getrapt. Van nou ja, weet je, het moet toch maar gebeuren. En toen was ik nog jong, dus ik was toen al erop tegen. Van ja, maar ik heb helemaal geen zin in die euro, joh. Laten we lekker die gulden houden. Dat is veel beter voor ons. Hè? In de tijd van toen, voor wat je nu modaal verdient, kon je gewoon een huis kopen en had je een auto met een garage. Weet je wel? En dan kon je gewoon 3 keer op vakantie per jaar. Nu moeten mensen het dubbeltje omdraaien en kost een bloemkool €3. Weet je wel? En dat is omgerekend bijna 8 gulden. Nou, er is echt grote armoede en dat vind ik een hele schande voor Nederland. En zo zie ik het ook met de derde wereld, hoe Afrika en allemaal landen in Zuid-Amerika en Midden-Amerika arm zijn gemaakt en gehouden. Dat vind ik verschrikkelijk. Ik vind één wel positief over Afrika, dat Afrika nu zegt, ja, nu is het genoeg. Nou willen wij zelf onze eigen boontjes doppen. Ja, En dat is maar goed ook. een aantal landen doen dat inderdaad. En daar ben ik gelukkig om. Maar kennelijk moeten mensen en landen eerst door een hel, wil je zeggen, en nou is het klaar. Nu is het afgelopen. Ja, dat was een tijd geleden ben ik achtergekomen dat bijvoorbeeld ze ergens een van die Afrikaanse uranium, de West-Europese landen en Amerika, die wilden het voor $11 per, nou wat zal het zijn, per kuub of per zoveel eenheden, $11. Nu zegt dat Afrikaanse land, nou ja, je kan lullen wat je wil, maar het wordt nu even iets duurder. En we gaan het gewoon de prijs vragen die het moet krijgen. $224 per zoveel in eenheid. Ja, en dat vinden ze natuurlijk niet leuk. De Franse regering bemoeit zich mee. Want ja, dat zijn natuurlijk oude kolonies van Frankrijk. Die willen, hè, waarvan de ECOWAS ook weer ertussen zit. Dus er is nog wel een verdeling, zeg maar. Maar steeds meer Afrikaanse landen trekken toch steeds meer naar elkaar toe en willen echt gewoon samenwerken om hun eigen economie weer volledig op peil te krijgen, zodat de mensen in de toekomst in Afrika gewoon weer een fatsoenlijk en normaal leven hebben. Daar En ben ze zijn al. ik, ja, Danny, daar ben ik blij om. Want dat maak ik al mee sinds de 60er jaren. Was het al zo? Dan waren er al de meeste Afrikaanse landen, die eigenlijk alle Afrikaanse landen die een kolonie waren geweest. En dan hadden ze een nieuwe president zelf gekozen. Maar ja, die werd dan of doodgemaakt, of gechanteerd, of
De geheime diensten gingen daar infiltreren, waardoor dat land heel erg onstabiel werd. En de hongersnoden kwamen, weet je. Maar ik denk dat dat spelletje nu afgelopen is. Maar dat hebben ze dus vanaf de 60e jaren, zolang, nou ja, wat is het nu? Dus 40 jaar, 60 jaar, dat hebben ze dus heel lang volgehouden. Maar er zijn nu een heleboel landen die bij elkaar zijn gekomen in de BRICS-landen, die zeggen: sorry, maar wij gaan nu samenwerken. Kijk, en dat is nu een beweging in de wereld die is interessant, waardoor de macht een beetje verschuift. Een beetje erg verschuift. Ja, binnenkort, in deze periode of heel binnenkort, komen 150 landen bij elkaar in China. En die gaan dan met elkaar hierover hebben. En de Afrikaanse landen voelen zich sterk door onder andere China en India, hè, de BRICS-landen en het geruste land, zeg maar. Ik zeg het even zo, dat zeg ik voor de algoritme. En het is heel apart dat kijk, ook dat is weer, en er is altijd een tweedeling, wat ik uiteindelijk heb begrepen in de afgelopen maanden in China geweest. Je hebt de Republiek China en je hebt de Communistische China, de CCP. En Xi is voor een geheel kom maar binnen en laat het samen even oplossen. Maar de Communistische Partij, die heeft zoveel van verloren, de slag zo verloren. Die hebben binnen nu en bepaalde tijd helemaal geen inspraak meer op het hele gebeuren. Dus, en ja, omdat dan daar ook een hoop stennis is met Taiwan en dat soort dingen, probeert toch. Ik zie er een geheel te maken. En natuurlijk, de dingen die daar gebeuren, zijn ook niet leuk en mals. En je mag het niet correct noemen. Er is iets daar ook gaan, natuurlijk, wat natuurlijk ook in het nieuws is geweest. Maar ja, ik vind zulke mensen die zeggen van we zijn er klaar mee en we vegen de boel schoon. De enige die hier in Nederland is, dat vorm van democratie. Maar ja, dan krijgen ze een paraplu tegen hun kanus aan, op Rotterdam, ze zegt. Nou ja, Ik vind dat. gelukkig heeft hij nog geen kogel gekregen. Ik dank God dat hij nog leeft. Ik bekijk het van die kant. En zo zie ik het eigenlijk met Poetin ook en met Trump ook. Met alle mensen die zijn voor soevereiniteit. Ja, ze leven nog. Dat vind ik wel een wonder. Dat vind ik wel een wonder. Ja, en weet je wat ik zo leuk vind? Het afkloppen. Weet je wat ik zo leuk vind? Je hoort niks over, bijvoorbeeld over India, Modi. Maar die man wordt in India op handen gedragen. Modi is ook een hele bijzondere. Ja. Dus het is heel interessant wat er buiten Europa gebeurt. En ik denk dat Europa is op dit moment een heel naar eilandje in de wereld. Ja, met Amerika onder Biden ook. En dan heb je ook nog die Engelstalige landen, waar Engeland bij hoort. Want Five Eyes. Engeland speelt nog steeds de baas in de wereld via de Commonwealth. Dat is eigenlijk het oude Engelse imperium met Australië en Canada en Nieuw-Zeeland en dus de Engelstalige gebieden. Ja, en die wil die allemaal bundelen om te willen vechten tegen China en tegen Rusland. Weet je, maar de bevolking die krijgt er ook genoeg van. Ja. En het bijzondere is de afgelopen 2, 3 jaar, dat is 1,5 jaar, zijn een aantal landen die zeggen tegenover het Britse koningshuis: hey,
Je zoekt het maar uit, maar wij willen lekker soeverein zijn onder andere. Jamaica is een van de landen die soeverein wil zijn en die lekker hun eigen weg gaan. We willen niks meer met jullie te maken hebben. We willen ons eigen dingen draaien. En dat is positief. Dat is zeer positief en dat hoor ik gelukkig steeds meer. En ik hoop en bid dat dat in Nederland ook steeds meer gebeurt, dat ook steeds meer mensen zo gaan denken. Weet je, en die wakker worden en denken: hé, we moeten onze zelfstandigheid terug. We zijn geen kleine baby's meer tegen wie je geboden en verboden kunt zeggen. En die tijd is voorbij, Danny. Dat is het mooie van het Aquarius-tijdperk waar we in zitten. De waarheid komt boven tafel. Daar De zit, mensen daar vinden zit, zichzelf weer terug. daar zitten we nog niet in. We zitten nog niet in het Aquarius-tijdperk. Dus dat duurt nog wel even. We zitten nog in een oude energie, die hoger is dan we gehad hebben. Maar we zien nu ook de verschrikkelijke dingen. En daarom zeg ik, we worden slimmer, we gaan meer zien. Maar het echte Aquarius-tijdperk, naar mijn idee, wordt dat een vredestijdperk. Daar zitten we nu nog niet in, hoor. Maar Nou, ja, maar laat maar. nee, dat maakt niet uit, Janneke. Daar Nee, denken allemaal mensen verschillend over, maar dat is mijn idee. ik zie dit, zeg maar, wat je net zegt, als de begintijd ervan, hè, veel chaos en veel meer bewustzijn wordt gecreëerd en dat soort dingen. En inderdaad, zodra het Aquarius tijdperk echt in volle toeren gaat. Dan zit je inderdaad, wat jij zegt, naar mijn idee ook, in het hele gebeuren op vrede, wereldvrede, eerlijke economie. Ik heb ook zeer zeker vertrouwen in de BRICS-landen. Daar heb ik volste vertrouwen in. En wat ook zo bijzonder is, Janneke, wist jij, ik ga jou eens een vraag stellen, kijken of jij het weet, hoeveel procent van de olie hebben de BRICS-landen in handen? Oh, dat weet ik niet. Maar nu je het vraagt, en moet ik er even over nadenken. Ik weet het gewoon niet. Ik moet er naar gokken. Maar ik denk dat ze een heleboel hebben. Want Saoedi-Arabië is ook bij de BRICS-landen gekomen. En dat vind ik de grootste ommezwaai van deze tijd. Vroeger heeft eerst Engeland en daarna Amerika via George Bush Saoedi-Arabië zo ver gekregen. Om ontzettend samen te gaan werken, ja, met de terroristen, als ik het zo mag zeggen. Om ook die olie goedkoop weg te geven. Want toen was dus Amerika nog eigenlijk hun opdrachtgever en Engeland ook. Maar er is een heel ander bewind gekomen. Klopt. Vind ik wel Nee. fantastisch. Dat heeft met die sheik te maken, die het toen de tijd heeft overgenomen. En diegene die het eerst had, dat was niet zo'n lieve man. Die heeft best wel wat dingen op zijn geweten. Maar ik kan je vertellen het antwoord geven. 80% van de BRICS-landen hebben de olie in handen. Nou, daarom moeten wij met die stomme windmolens natuurlijk. Inderdaad, stomme windmolens. Maar ja, die worden in de toekomst echt wel weggehaald, hoor. Daar ben ik niet. Maar ik vind het zo verschrikkelijk, Jannek, als je foto's ziet van Nederland. Het mooie Nederland langs de kust. Met al het pracht en praal. En over de zee en over het strand. En over de prachtige weilanden die we altijd gehad hebben. Zie je die verschrikkelijke megapropellers draaien. Het is te verschrikkelijk voor woorden. En de mensen die dat dan. Groen noemen, weet je wel, alsjeblieft zeg, hé, er is niks groen aan. Als mensen dat onderzoeken, bijvoorbeeld waar zonnepanelen uit bestaan, 80% bestaat uit, hoe heet het nou, houtskool, en zoveel procent bestaat uit een bepaalde stof die gebruikt wordt en die zeer, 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 zeer giftig is en niet afbreekbaar is. Het is te triest voor woorden dat mensen nog steeds geloven in het hele groene energieverhaal. Het is helemaal, Hoewel ik je. ben het helemaal met je eens. Het is niet groen, het is anti-groen en het is anti-natuur. En het is niet goed voor ons en we worden er ziek van. En de natuur wordt er ook ziek van.
Dus ja, maar misschien is het inderdaad wel stiekem daarom dat, dat wij. Maar ja, net zoals die Nord Stream, die is opgeblazen, dat wij geen gas meer kunnen gebruiken. Het is natuurlijk het gemeenste en het stomste wat er gebeurd is. Want de aarde heeft natuurlijk alles wat wij nodig hebben. We kunnen alles gebruiken wat we nodig hebben. Dus ik ben ontzettend voor fossiele brandstoffen, maar wij moeten ophouden met overal maar veel aan moeten verdienen en heel veel weghalen en meteen maar wegdoen en verkopen. En dat is onzin. We moeten daar gewoon heel goed mee omspringen. En Mee eens. als jij het hebt over twee of drie auto's voor de deur en drie keer met vakantie gaan, ja. Dat is nu ook weer overdreven, weet je? Waarom moeten mensen overdreven leven? We kunnen toch veel simpeler en gelukkiger leven. Het gaat toch niet om het hebben allemaal. Kijk, het is heel belangrijk dat we hebben wat we nodig hebben. Een veilig huis, goed eten, gezond eten. Maar we hebben niet eens gezond eten, dat maken ze ook al kapot. Dus die basisbehoeften, die worden ons ook al afgenomen. Nou ja, ik hoop dat mensen daarin ook wakker worden. En laat al die mensen die het bedacht hebben, laten ze zelf maar die rotzooi eten. Ja, sorry hoor. Maar toen ik erachter ben gekomen, ik Geweldig, Janneke. ben mijn hele leven al voor biologisch eten. Want dat is natuur. Maar zodra je daar gif in gaat stoppen, of in de grond of iets anders, dan weet je toch dat je gif eet. Ja, sorry. En dat tast onze hersenen aan, dat dan, tast alles aan, onze gezondheid. Dus dat is al het eerste. Maar toen was Obama er, ik geloof in 2015, was ze in Amerika, in Den Haag, was de nucleaire top. Kwamen ze uit de hele wereld naar Den Haag toe voor de nucleaire top met Obama en al. En toen kwam opeens op de televisie, en ik zag het, het was voor schooltelevisie, want het gewone journaal liet het niet eens zien, maar de schooltelevisie lieten ze zien, de koks die al het eten klaarmaken. Ja, zei die koks, het is allemaal biologisch hoor. En dus ik dacht wel, verrek, zij wel. Snap je? En nou ja, terwijl ik mijn hele leven daar al voor opkom, en dan denk ik, ja, net zoals de oude Rockefeller, die had zelf een homeopathische arts. Die nam die overal mee naartoe. Die is 101 geworden. En wij moeten allemaal met die rotmedicijnen doen. Daar worden we allemaal zieker van. Ja. Inderdaad, ja, nee, dat klopt wel, ja. Ja, maar je vertelt het zo ontzettend mooi, dat ik ook wel een beetje om kan lachen, want het is gewoon, je zegt gewoon wat het is. Ja, en wat leuk is, de tijd geleden is de serie van Marijn Poels online gekomen over de Primordial Code. En dan heb je het over dat hij een piramide gaat bouwen in zijn tuin. En die gaat hij uitgraven. En nou, weet je, daar zet hij zijn groente in. En door de werking van de aarde en bijvoorbeeld, ik noem maar, rode kool is drie keer zo groot. Bloemkool drie keer zo groot. Maar gewoon omdat hij gewoon gebruik maakte van de aarde. Hè, en gebruik maakte van de faciliteiten van de aarde en de grond. En natuurlijk die structuur met die piramide. Fantastisch, trouwens. Leuk als mensen er kijken, maar als je die video niet gezien hebt, mijn Marijn en Poel, ga hem misschien een keer bekijken. Maar wat ontzettend bijzonder is, het kan dus wel. En toen zegt Marijn Poels ook in zijn video, ja, maar bijvoorbeeld in Afrika heeft hij ook een video gemaakt. Hè, er zijn natuurlijk ook mensen op een woestijn en laten ze rondlopen. Hè, om de 2 weken gaan ze ergens anders heen. Er groeit geen grassprietje. Na 2 weken komen er alweer grassprietjes boven de grond. En daar kunnen die mensen hun groente opbouwen. Maar als ze, ja, maar dat mag dan ook weer niet wereldwijd kundig gemaakt worden. Want moet kunnen mensen voor zichzelf zorgen. Het is ja heel goed als mensen voor zichzelf kunnen zorgen. Maar de steden worden helemaal volgebouwd en weet ik het allemaal. Het is te knettergek natuurlijk. Maar het is wel een feit dat
Het kan wel, alleen het wordt tegengehouden. En dat is heel erg. Ja, daarom zeg ik geheime diensten en hun bazen. Die houden het tegen en daar moeten wij wakker in worden. Inderdaad, inderdaad, Janneke, daar ben ik het ook mee eens. Ja, Janneke, nou eens kijk natuurlijk waar we het al in het begin over hadden, over de verschrikkelijke afgelopen half jaar, zeg maar. Wat je dus allemaal ziet. Ja, je hebt natuurlijk ook gezegd dat weer bijna een oorlogshaven is. Nou, dat blijkt toch wel dat hij de afgelopen week werd niet zo lang geleden, kon dat ze zelfs drie oorlogen willen financieren. Het is één grote show natuurlijk wat die ophangt. Maar ja, die mensen die in Amerika hebben er last van. Maar wij eigenlijk hier in Europa hebben er ook gewoon last van. En er wordt maar geld gestuurd naar de gebieden die helemaal niet zo zuiver zijn. Zijn er nog meer dingen die jij als onderzoeker, als journalist nog meer opvalt, behalve dat soort signalen? Ja. Ik weet het eigenlijk niet, Danny. Ik weet het eigenlijk niet. Ik heb het gevoel dat ze een derde wereld aan het uitlokken, een wereldoorlog aan het uitlokken zijn. En dat we eigenlijk dankzij Poetin er nog niet in zitten. Trump heeft nooit een oorlog willen beginnen. En dat heeft hij ook niet gedaan. Daar heeft hij zich aan gehouden. Nou, toen is het dus die stemfraude geweest in 2020, waardoor Biden daar in het Witte Huis is gekomen. Toen zijn de oorlogen gestart. Want Biden heeft er gewoon voor gezorgd, maar dat deden de geheime diensten ook al stiekem onder Trump, en die doen het al steeds, dat bijvoorbeeld Oekraïne tegen de eigen bevolking ging. Dus de heleboel Russen woonden in Oekraïne. En Oekraïne, de nieuwe regering, die Amerika gezind was, ja, die is eigenlijk tegen zijn eigen bevolking gaan vechten. Dus Poetin is opgekomen voor de Russen die daar woonden. En zo is het eigenlijk ook. Mensen zijn zo tegen elkaar opgezet en er is zoveel haat. Ja, daar schrik ik ook van. Wat de Oekraïne betreft, de Oekraïners die ik hier tegenkom, en ook mensen uit. Ja, ik kom ze tegen, die zijn zo ontzettend kwaad op Poetin, die noemen hem de antichrist. En dan denk ik, oh mensen, maar dat is allemaal haat die in jullie zelf zit. Die haat zit in jullie en die zitten jullie allemaal te projecteren op Poetin. Nou, en dat vind ik wel erg. Dat vind ik wel erg. En ik vind zolang die haat er is, weet je. Mensen kennen zichzelf niet. Die denken dan, oh, er gaat iets fout hier. Wacht even. De mensen die eigenlijk hun eigen haat en woede projecteren op anderen, die kennen zichzelf niet. En dan kom ik toch weer terug op de gewone mensen. Dat vind ik het grote gevaar. Zolang ze nog niet kunnen onderscheiden waar die haat echt zit in zichzelf, in plaats van dat ze die op Poetin projecteren, dan denk ik, waar ben je mee bezig? En zo is het ook met Trump gegaan. Heel veel vrouwen vooral, ja, maar ook mannen die ik ook hoog waardeerde, ook Hollywoodsterren, die zijn zo anti-Poetin geweest en hebben daar zoveel geld in geïnvesteerd om anti-Poetin en anti-Trump manifestaties te houden, dat ik denk, ja jongens, dat zit in jullie zelf. Jullie zijn nog bang voor mensen die kracht uitstralen en een grote mond hebben. En dan daar zijn jullie gewoon bang voor. En je voelt nog niet je eigen kracht in jezelf.
Nou, daar ben ik, kom ik steeds meer achter. Die psychologische achtergrond. En dat zie ik op een ander vlak weer in Israël. Dat zoveel mensen waren tegen Netanyahu, die ook echt een terrorist eigenlijk is. Daar is hij voor opgeleid. Hij heeft er ook boeken over geschreven. De bevolking, het grootste deel van de bevolking, wilde Netanyahu niet meer. Hij is toch aan de macht gekomen. En ze zeggen nu, en dat hoor je nu ook op de televisie, dat het volk weer een eenheid gaat worden. Ik geloof er niks van. Ik geloof er niks van. Maar als het volk weer een eenheid is, dan gebeurt dat uit angst. En ja. En daarom zeg ik steeds bij alles: mensen, ga in de spiegel kijken en ga eerst jezelf leren kennen. Weet waar je eigen haat zit, je eigen angst zit. Voel goed wanneer je angstig wordt en bij welke dingen. Want misschien dingen uit je jeugd die worden getriggerd, weet jij veel. Zover gaat het mij vaak, dus ik weet heel goed hoe het werkt. Maar onderzoek eerst jezelf. En dan word je van binnen een beetje schoon om neutraal te kunnen denken of goed te kunnen onderscheiden, weet je, wat er nu echt aan de hand is. Ja, Snap je wat ik zeg? helemaal. Ja, Je nou, komt er echt binnen. daar zit ik mee. En daar hoop ik mee ook heel veel jongeren toch te kunnen bereiken. Want het zelfmoordgehalte onder de jongeren is heel groot. En ik denk dat dat echt te maken heeft met dat ze niet met de emoties van de bevolking kunnen omgaan. En dat ze geen perspectief daardoor meer zien. Maar ik denk als je ze helpt bij hun eigen kracht te komen. Die ieder mens in zich heeft, dan heb je heel veel aan die mensen. Absoluut. Ja. Dat is mooi gesproken, Janneke. Dat zullen de mensen veel voelen. Wat je zegt. Maar ik hou ervan van. Het mag ook direct gezegd worden. Want ja. We kunnen altijd wel eens een keertje een uitzien met. Oh, wat leuk. Hahaha. Maar het mag ook wel eens een keertje stevig. En daar hou ik ook wel van. En ja, dat is het ook. Omdat mensen zo worden gepropagandeerd. Die is slecht en die is goed. Krijg je inderdaad, wat je zegt, te verdeel en heers. Krijg je onbegrip onder de bevolking, onder de wereldbevolking. Terwijl mensen het gaan zien, dan ik, dat als mensen het gaan zien, dan het is verdeel en heers onder de bevolking. Er is verdeel en heers onder de wereldbevolking. Maar als mensen inderdaad in gaan zien dat we niet moeten roepen die is goed en die is slecht, maar gewoon kijken naar de feiten wat er gebeurt. Ik bedoel, dus kijk even wat het eerder ook hebben over onze portemonnee. Die wordt volledig leeggetrokken, maar dat wordt allemaal uitgegeven in een ander deel van de wereld. Terwijl als wij ons daar niet mee bemoeien of op een soevereine manier ons opstellen en er echt als land mee bezig zijn om daar een halt toe te roepen. Nou, dat je dan voor jezelf kan zorgen, prima. Maar nee, dit land wil heel graag zoveel mogelijk geld stoppen in oorlogen. Met ook oorlogshaviken, om het zo maar even te zeggen. Met groene energiehaviken, zoals jij dat ook zou zeggen. Ja, weet je. Je kan nu, als je in Utrecht woont en je rijdt naar België toe, kan je voor 50 cent per liter goedkoper tanken. In België. Dan krijg je gewoon 50 cent. Je betaalt gewoon 1,68 aan de pomp daar. Nou, dankjewel, Danny. Dan moet ik daar naartoe. Ja, nee, maar het is heel simpel. Nou is trouwens België een prachtig land. De mensen betalen een godsvermogen aan ziekenkostenverzekering. In België betaal je €45 per maand. En als je dan een keertje een extra consult moet je wel bijbetalen. Misschien medicatie moet je wel bijbetalen. That's it. Nee, wij hebben hier de hoogste last van de week of vandaag. We hebben de hoogste lasten. Van Europa. Ja, nou ja, dankjewel, kabinet. Ja.
Precies. Alleen maar omdat ze geld willen sturen naar landen waar er wat aan de hand is. Terwijl als mensen de geschiedenis van Rusland zouden terug gaan kijken in het verleden, over tientallen, honderden, duizenden jaren geleden, hè, wat daar zich echt heeft afgespeeld, zoals de Khazaren bijvoorbeeld, dan ga je bij de juiste punt komen. Dan kom je bij de kern. Daar ligt het. Je bedoelt bij de Joodse kazaren, bedoel je dat? Khazaren in Oekraïne, ja. Ja, daar geloof ik dus niet veel van, hè, van die kazaren. Een deel kan waar zijn en een deel ook niet. Als iemand dat zegt, dan gaat een ander iemand het ook zeggen. En dan gaat weer een ander iemand dat ook zeggen. En weer een ander iemand dat ook. En dan zegt iedereen het na. En dan hoeft het niet eens waar te zijn. Dus daar zet ik een heel grote vraagteken bij. Het gaat er mij om dat een handje vol bankiers, die zijn de baas in de wereld. En of ze nou Khazaren zijn of Joods, of, het interesseert me eigenlijk niet. Maar naar mijn idee zijn het ontzettend. Mensen die het hele verkeerde programma voor hebben wat ze willen doen met de mensheid. En daar heb ik over geschreven in mijn boek Overgang naar Aquariustijd, want we zitten nog steeds in de overgang. En daar gebeuren allerlei dingen in die overgang. En dat moeten we doorhebben. Dat stelletje zit in de City of London, die willen de baas spelen. En die zitten ook met hun filiaal in Wall Street. En waar ze ook vandaan komen in de wereld, dat laat ik even los. Maar als een paar van die mensen de baas willen spelen over de hele mensheid, dan krijgen ze op een dag toch de kous op hun kop. En die Mee dag die eens. wel aankomen. Maar we moeten het doorkrijgen. Maar er wordt te veel gebabbeld over waar ze allemaal vandaan komen en waar niet. En het gaat er gewoon om dat daar een stelletje mensen zit die de baas wil spelen. En als je uitzoekt waar ze wonen, dan zie je de grootste paleizen. Dan denk je, ja, maar die mensen zijn helemaal niet op aarde. Het interesseert ze geen bal hoe wij leven. Als zij maar rijker, rijker, rijker kunnen worden. Maar dat hebben wij nog helemaal niet door. Nee. We voelen het nog niet. En daar gaat al het geld naartoe. Zij worden rijker en rijker. En zij lokken uit dat ze van iedere oorlog nog rijker worden. Dus allemaal over, ja, eigenlijk over dat andere mensen kapot gemaakt worden en zij winnen eraan. Nou, dat kan toch niet meer? Dat kan niet meer. Ja, iedere keer dat je denkt van nou, het is nou wel genoeg zo, hè? Het stopt wel, het gaat gewoon door. Ze Ja, verzinnen iedere keer wat nieuws. totdat wij zeggen, nou is klaar. Juist. Als wij dat doorhebben, maar we hebben het nog niet allemaal door. Maar het gaat erom dat we de grote lijn zien. Want dat willen we niet meer. Dat is nu klaar. En dat we weer zelf dingen gaan maken, een tafel of een stoel of wat dan ook. Dan maar wat minder tafels of wat minder stoelen. Maar weet je, als je zoiets nodig hebt en je maakt het zelf, nou dan ben je gewoon hartstikke trots. Want dan heb je die kracht weer in eigen handen genomen. Hoef je niet meer naar een fabriek van die rijke bankiers om daar iets te kopen, snap je? Maar we zijn eigenlijk ook heel lui geworden hoor. Ja, het wordt ook ons zo wel inderdaad in de schoolworpen gelegd, ja. Dus in de schoot. Absoluut, ja. Absoluut, dat is ook helemaal waar. Ik bedoel, je drukt op één druk op de knop en nou, over een dag komt het binnen. Weet je wel, het gemak, hè? We zijn te gemakkelijk. En ja, dat is gewoon zo, daar maken een heleboel mensen gebruik van. Ja, inderdaad, maar als je dingen ook zelf kan doen. Ja, ik weet nog, Danny, na de oorlog. Trouwde, of in de oorlog trouwde mijn vader. Die was een weduwnaar en die had 5 kinderen. En die trouwde met mijn moeder. En toen werd ik geboren. En ik had dus hele oude broers en zusjes. En de twee jongsten, de drie oudsten waren al getrouwd. En de twee jongsten, die nam mijn vader mee. Die kwam in het huis van mijn moeder.
Maar dat waren jongens die zaten eigenlijk vol verdriet, wat ze niet goed hebben verwerkt, want hun eigen moeder was overleden en ze hadden een hele nare jeugd gehad. En dus ze waren eigenlijk onhandelbaar geworden. En wat gebeurde er? Er was er een man die ving die jongens op en die ging van alles met ze maken: tafels, stoelen, mooie voorwerpen, weet je. Waardoor die jongens weer een gevoel kregen dat ze ook iets konden. Begrijp je? Ze waren altijd zo klein gemaakt en verdrietig gemaakt. Maar dan, en ik denk dat wij dat allemaal weer kunnen voelen. Jij bent nu begonnen met dit. Dan doe je ook weer wat. Weet je? En daar krijg je toch energie van? Ik krijg van mijn werk ook energie. Als ik weer wat heb uitgezocht, dan denk ik, wauw. Zo zit het in elkaar. Nou, dat ga ik weer opschrijven, weet je? Daar ga ik weer een lezing over geven. Dan voel ik dat ik iets doe. Terwijl dat gevoel, dat moeten we weer, daar worden we wel zelfstandig door. En dan kun je elkaar helpen op een hele andere manier dan dat je eerst tot slaafje wordt gemaakt. En ja, dan ben je niks meer. Dan ben je niks meer. Nee. Ja, inderdaad, ik krijg hier inderdaad energie van. Is toch zo? Ja, absoluut. En vooral leuk als je met alle gasten die je aan tafel tussen stekers hebt om de gedachten te wisselen of hun kennis te laten vertellen of hun ervaringen, hè, op wat voor gebied dan ook. Ja. En dat vind ik ook leuk. Ja. En ik denk dat vooral jonge mensen het heel belangrijk is dat ze niet alleen maar allemaal dingen op de universiteit zitten leren, maar dat ze ook met hun handen leren werken. Want we zijn allemaal creatief, allemaal, en dat moet ontwikkeld worden. En eigenlijk moet dat op de scholen al gebeuren. Dat we allemaal dingen kunnen maken. Ik weet nog dat mijn zoon heeft leren breien op school, vroeger op de lagere school. Ja, Ja. ik heb hier nog dingen die hij gemaakt heeft. Daar moet hij zelf om lachen hoor. Maar ja. Ik vroeg het gekundigd. Ja, dat is toch leuk? Ja, ik weet niet eens hoe het moet, maar ik heb vroeger nog gekundigd. Dat was toch ook leuk? Ja, en voor de kijkers eigenlijk, voor hier onder de comments, schrijf wat jij vroeger gedaan hebt aan breien, knutselen of wat dan ook. Misschien wel ook wel eens leuk om dat te vertellen. En vergeet je vooral niet te abonneren op People United op dit kanaal. Nou, was vooral ook, ja, maar dat is toch heel grappig natuurlijk, dat die tijd, je punniken of wat was het nou, dat had je nog meer in de jaren 80. Breien. Nou ja, ik heb het dan een keertje geleerd van moeder, maar ik kon er geen eind aan breien. Ja, wat heb ik nog meer gedaan? Wat was het nog meer? Ja, je had nog toen een tijd had je toch echt wel leuke dingen waar je mee lekker aan de haal kon gaan. En dat is niet meer zo. Tegenwoordig heb je dan in het huidige tempo diamond painting. Hè? Dus van hele kleine diamantjes op zo'n groot doek leggen en dan daar een schilderij van maken. Weet Oh. je wel, maar echt creatief noem ik dat niet. Want het is een enorme priegelwerk en het is mooi hoor, dus mensen dat kunnen hoor. Je moet er echt geduld voor hebben om al die steentjes op die plek te leggen en dat soort dingen. Maar bijvoorbeeld echt het breien of het punniken, of dat soort dingen, Maar met dat dit, is er niet meer. Danny, het maakt niet uit. Als het inderdaad, weet je, dat priegelwerk, de een vindt dit leuk en de ander dat. Het gaat erom dat er iets uit je handen komt. Juist. Letterlijk uit je handen. Juist. Ja, en creativiteit is gewoon heel belangrijk. En ik geniet ervan als kinderen creatief zijn Ja. met hun handen. Of ze nou mooi kunnen tekenen. Of ze kunnen iets moois in elkaar zetten, of wat dan ook. Ja, maar Dan denk ik, ja. het is met koken toch precies zo. Je ziet op de televisie steeds maar van die kant-en-klaar pakketten, weet je wel. En het is dan ook handig, want dan kom je moe uit je werk en dan moet je nog koken. Ik heb het jaren gedaan. Voor een gezin kwam ik moe uit mijn werk. En dan, oh, wat zullen we eten? Koken. En toch komt er iets uit je handen. En met kant-en-klaar pakketten is dat niet zo. Als ik tijd heb, kook ik ook thuis.
Ik vind dat leuk. Ja. En zeker als we visite hebben. Hè, dan, het maakt niet uit. En soms dingen ook uitproberen. Dat vind ik gewoon hartstikke leuk. Dus ja, dat vind ik gewoon. Ja, wat ik zeg, dat vind ik gewoon erg leuk om te doen als ik daar tijd voor heb. Want zo'n lekker gezonde roze pakken. Ook helemaal niet verkeerd. Dat vind ik ook wel koken. Hè, maar een beetje experimenteren met smaken of wat dan ook. Dat vind ik ook gewoon hartstikke leuk. En dan komt er toch ook iets uit je handen en dan ben je ook creatief. En nou ja, zo geldt dat op zoveel vlakken, met zoveel verschillende dingen. En als je dat dan ook voelt, want anders dan word je een robotje en een slaafje, ook al van jezelf en van je eigen leven. En daar gaat het om. En als je van jezelf een slaafje maakt, nou dan is het voor de overheid heel makkelijk dat je ook nog een slaafje van de overheid wordt. Dus eigenlijk moet je altijd met jezelf beginnen. Van ik ga weer iets moois maken of iets leuks maken of dat doen of dat doen. Weet je, dan krijg je weer een beetje eigenwaarde en ja, dan maak je je langzamerhand vrij. En dat is een proces en dat vind ik het super belangrijk proces dat wij weer zelfstandig zijn. Dat is ook soeverein, want als je een papiertje tekent en je betaalt er ook nog geld voor en op dat papiertje staat dat je soeverein bent. Dan ben je echt nog niet soeverein hoor. Snap je wat ik zeg? Ja. Het gaat echt van binnenuit dat je van binnen soeverein bent. Dat is belangrijk. Ja. Ik zeg het allemaal heel ernstig hoor. Maar het gaat eigenlijk dat wij in die overgang naar de Aquariustijd van binnen onszelf vinden. En onszelf kunnen zijn. En als we dat niet doen, ja, dan gaan andere mensen een stempel op je drukken. En dat is eigenlijk wat je niet wil. Ik zou dat jouw slotwoord kunnen zijn Ik voor de denk mensen? het wel. Oké, nou, prima. Beste mensen, ik vond het, Janneke, het gaat altijd zo snel als we aan het praten zijn. En dat maakt het ook leuk. En soms wat pit erin, Hollandse pit erin. En soms wel bedacht en wel overwogen. Maar. Ik hou van als mensen gewoon zeggen wat ze denken. En dat moet ook gewoon kunnen. Als we dat niet meer kunnen doen, kunnen we ook niet meer soeverein zijn. Want we moeten ons uit kunnen blijven spreken, op wat voor manier dan ook. Met wederzijds respect voor elkaars mening. Nou, dan gaat dat wel hartstikke goed met Janneke. Voor degenen die Janneke willen volgen, ga naar www.annenieuws.nl. .eu. Wil je Janneke de nieuwsbrief graag ontvangen in je e-mail? Wat moeten ze daarvoor doen ook weer, Janneke? Kunnen mij mailen en dat kan via de website www.andernieuws.eu. Kan ook mijn mailadres janneke@andernieuws.eu. Maar, en dat heb ik nu net aan de hand, iemand had zich aangemeld voor mijn nieuwsbrief, maar naar mijn idee ontvangt ze die niet of komt die in de spam. Omdat ik vaak ook antwoord geef met een ander mailadres. Dus daar moeten ze op letten. Oké, dus beste kijkers, als je dus dat wil, luister even naar Janneke. Dat je goed oplet waar het binnenkomt, dat ze antwoord geeft met een ander e-mailadres. En natuurlijk ook voor lezingen. Janneke, ik heb nog steeds een schuld bij jou. Ik moet nog steeds bij je langskomen. We gaan de website bezoeken en dan gaan we eens kijken waar jij. Een lezing heb. En als ik zeer zeker de tijd heb, ga ik daar tijd voor maken. Nee, Oh, ik moet daar tijd voor maken. dat je het zegt, Danny, want op 30, even checken, op 30 november geef ik een lezing in Zwijndrecht. Oeh, 30 november. Nou, dat gaan we in de agenda opschrijven. Donderdag 30 november. Oké, en van hoe laat is dat? Dat is 's avonds en begint om 7:30. Maar als jij het in de agenda wilt zetten, dan mail me even, dan stuur ik alle gegevens door. Doen we. Ja, is goed. Gaan we zeker doen. Dus 30 november, Janneke Monzou in Zwijndrecht.
Dat is voor mij niet zo ver vandaan. Het is voor mij wel ver fietsen, maar met de auto is het zo gebeurd. Dat ga ik zeer zeker noteren. Gaan we absoluut doen. Ik ga mijn best doen om er te zijn. Als het zover is dat ik er ben, zal ik de mensen via People United ook kenbaar maken dat ik daar ben. Dus dan kunnen mensen daar ook zeer zeker. Je komt voor Janneke, maar als je mij eventjes hallo wil zeggen, nou, hartstikke leuk. 30 november dus. Nou, prima, hartstikke mooi. Dat moet genoteerd worden in de agenda. Ja, beste mensen, vorige week Daan van Deursen, nu Janneke Monshouwer. Nogmaals, voor degenen die geïnteresseerd zijn in een uitzending met Daan Akkerman, wil je je aanmelden, maak gebruik van mijn website, peopleunited2022.com. We zijn te vinden op Telegram, we zijn te vinden op Facebook, onder Patriot News Holland. En ook tegenwoordig op Instagram. En hartstikke leuk. Korte berichtjes, leuke video's. Volg ons daar ook. En natuurlijk de website. En niet te vergeten voor de nieuwsbrief van Janneke, annenieuws.eu. Meld je aan. En ook voor de lezingen. En alle lezingen die Janneke gaat doen, zet ik altijd op mijn Telegram-kanaal. Dat mensen van daaruit kunnen kijken en op Facebook. En ook zeer zeker ga ik Instagram gebruiken om Janneke Monshouwer aan te kondigen voor een leuke lezing. Dus nou, hartstikke mooi toch? Hè? Ik bedoel, dat is ook de bedoeling, dat Janneke doet geweldig werk. Prachtige nieuwsbrieven schrijft ze. Ik ontvang ze elke keer als ze nieuws van de pers zijn. Leuke woordspelingen, nieuws van de pers. Is toch Ja. wel heel grappig, hè? En ja, weet je, ik zou zeggen, maak er gebruik van. Beste kijkers, dit was het weer voor vandaag. Al weer onze te speciale gast Janneke Monshouwer. En wat heb ik er weer van genoten. En ja, weet je, als Janneke zeer zeker weer wil terugkomen, is ze van harte welkom. En natuurlijk hoop ik dat de mensen dit waarderen. Like deze video, deel deze video en abonneer op ons kanaal. En volg Janneke. Beste kijkers, dank jullie wel. Janneke, enorm bedankt. Het was me een waar genoegen. Ik hoop dat je het leuk vond. Danny, het was mij ook een waar genoegen en ik vond het erg fijn om te doen. Dank je wel. En blanke Hollandse spits zit erin. Dat mag ook gezegd worden, toch? En soms moeten dingen gewoon recht uit het hart gezegd worden. Soms, altijd. Ja, sorry hoor. Ik denk Ja. dat de wereld er anders eruit ziet als Juist. wij echt uit ons hart praten. Daar ben ik het mee eens. Goed. Kijk eens. Dank je wel. En tot de volgende keer. Hoi hoi, dag Janneke. Dag Danny.